Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van Erino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Gezaghebber heeft de volgende statement van afgelopen dinsdag 12 mei om 5:30 'avonds. Geachte medebewoners van Bonaire. Vandaag 12 mei is het internationale dag van de verpleging. Elk jaar opnieuw worden degenen die in de zorgsector werken vereerd op de verjaardag van Florence Nightingale. Net als met andere vieringen en evenementen gedurende de afgelopen weken heeft de viering van de internationale dag van de verpleging dit jaar een ander tintje door de corona-impact. Ik wil van deze gelegenheid gebruik maken om iedereen die in de zorgsector werkt te feliciteren op jullie speciale dag. Ik wil hen ook bedanken en ook meegeven, ga zo door met het goede werk voor onze volksgezondheid. Voor wat betreft de cijfers van vandaag, we hebben momenteel geen actieve positieve coronagevallen op Bonaire. In totaal zijn er tot nu toe 291 personen getest voor het virus, waarvan 31 vorige week dinsdag en donderdag via de COVID drive-thru. Zoals gezegd, geen enkel positief, allemaal negatief. Tot de dag van vandaag zijn er 90 personen in quarantaine op Bonaire. Hiermee zal mijn collega Christopher Frans als coördinator van Taskforce Repatriëren zometeen de laatste informatie verstrekken over de voortgang van het terughalen van inwoners van Bonaire. Zoals u heeft kunnen opmerken, wordt onze grens met de nodige voorzichtigheid meer en meer geopend. Tot slot heb ik vandaag officieel het nieuws ontvangen dat ik voor nog een periode ben benoemd als gezaghebber van Bonaire. Voor mij een groot genoegen en grote eer om mijn volk te dienen als uw gezaghebber. In alle nederigheid ben ik dankbaar voor het vertrouwen dat koning Willem-Alexander en het minister van Binnenlandse Zaken in mij hebben om mij nogmaals voor een periode van 6 jaar te benoemen tot gezaghebber van Openbaar Lichaam Bonaire. Met enthousiasme en toewijding beloof ik alles te doen wat ik kan om mijn eiland zo goed mogelijk te dienen. We staan aan het begin van een nieuw hoofdstuk van onze wereldgeschiedenis en dit in de breedste zin des woords. En ik ben trots om deel uit te kunnen maken van dit proces als uw diender. Dank je. Vervolgens geeft Christopher Frans meer details over de coördinatie van de repatriëring ingezetenen. Wij hebben tenminste sinds 15 april is het zo dat wij zijn begonnen met de repatriëring. Iedereen die terugkomt vanuit het buitenland gaat in een centrale quarantaine op vrijwillige basis. We hebben tot nu toe 3 vluchten gehad met grote aantallen. En dat is vanuit Nederland en Colombia op 17 april, 1 mei uit Colombia en 10 mei uit USA, dus de Verenigde Staten en Aruba. En we zijn gepland voor weer een grote vlucht uit Santo Domingo, Dominicaanse Republiek, in de week van 25 mei. Op dit moment worden de gesprekken gevoerd met de autoriteiten om dit mogelijk te maken. Het is zo dat wij ook met een pilot zijn begonnen vandaag, op elke dinsdag vanuit Amsterdam, met KLM naar Curaçao en dan verder naar Bonaire. Wij gaan binnenkort ook de mensen informeren wanneer zij zeg maar, conform onze planning aan de beurt zijn, in welke week. Het is zo dat ik ook moet aangeven dat de kosten om terug te keren naar Bonaire, dat is de verantwoordelijkheid van de repatrianten zelf. Wat wij proberen te doen is de kosten zo laag mogelijk te maken voor de repatriant. Wij spreken zeg maar de vliegmaatschappijen die een vlucht hebben voor de regio en wij vragen ook een heel marktconforme prijs en dat ze ook meewerken aan een zo laag mogelijk vragen van vliegkosten aan de repatriant. Het is zo dat wij vanaf 8 mei is er besluit genomen dat mensen uit Curaçao, Saba en Statia die terugkomen naar Bonaire,
zij hebben de optie om thuisquarantaine te kunnen doen in plaats van centrale quarantaine. Maar daar moeten ze ook aan bepaalde voorwaarden aan voldoen. Een daarvan is dat ze dus alleen wonen zijn. En als dat niet zo is, de mensen die ook op het adres wonen, die moeten ook met hun 14 dagen in quarantaine. Daarnaast hebben wij de laatste tijd heel veel mails, telefoontjes, WhatsApp gekregen van repatrianten die terug willen keren naar Bonaire met allerlei vragen, heel veel vragen. Wij proberen dus, sinds maandag hebben we een team voor wat betreft de repatriëring die de komende dagen gaat proberen al deze mails te beantwoorden. Heel veel van de vragen die zijn gesteld door individuele repatrianten, proberen wij via de wekelijkse mail daar antwoord op te geven. Want wat we merken is dat de meeste vragen dezelfde zijn en daar proberen wij antwoord op te geven. Men verwacht wel een individuele beantwoording, maar wij gaan dat ook doen, maar het neemt even tijd. Het is heel veel mails die we binnenkrijgen. We spreken met Frans van Efferink, directeur van Scholengemeenschap Bonaire, die verbaasd was over de regel dat kinderen geen sociaal afstand moeten houden. Ik vond het heel spannend. Net als iedereen op het eiland waren we natuurlijk heel verbaasd dat er geen sociale afstand gehouden zou hoeven te worden op de scholen. Ook, we snappen het wel, omdat er natuurlijk geen geconstateerd geval is op het eiland. En we hebben natuurlijk ook met z'n allen de urge om kinderen weer volop les te geven in de klasse. Het laatste staartje nog naar de zomervakantie. Maar ik heb natuurlijk best ook in de week daarvoor ook met mijn MR hier uitvoerig over gesproken. En we doen wat we kunnen. Dus we hebben, ik moet zeggen dat in de finesses had ik het liever gisteren, toen de start van de dag was, misschien nog beter gedaan. Ik zie uit mijn ooghoeken dat er beneden een schoonmaakster loopt. We hebben 6 schoonmaaksters bijvoorbeeld hier op het terrein waar mijn kamer is, de hele dag tijdens de lessen lopen. Dat is heel goed gegaan. Ik hoorde ook van een docent dat hij het heel prettig vond, dat hij zag dat heel regelmatig de deurklinken van de klaslokalen schoongemaakt worden. Dat is natuurlijk een hele belangrijke, dat raken we bijna allemaal aan. En verder, wat niet zo goed gegaan is, omdat ik dacht dat we dat helemaal voor elkaar hadden. We hadden namelijk handpompjes naast de wasbak. Wilden we overal een handpompje hebben met vloeistof. En daar is een klein leveringsprobleem geweest. En natuurlijk hadden we daar zeepjes moeten neerleggen, want die kunnen we wel allemaal op het eiland kopen. Maar as we speak, ik ben net nog in een lokaal geweest. Het is nu allemaal in orde, de tweede dag. Ja, sommige kinderen hebben dat ook tegen me gezegd. Dus ja, dan had de organisatie eigenlijk toch nog wat sneller moeten lopen om dat voor elkaar te krijgen. Ik ben nu wel heel tevreden. We hebben natuurlijk 2 regels. Hè. We hoeven de sociale afstand niet te houden, maar we moeten ons wel houden aan niet meer dan 50 leerlingen in een gebied. Voor het Liceo-terrein, kijk, dit is een heel groot terrein. Daar heeft de directeur ook met 3 uitgangen gewerkt. En daar we hebben de pauzes laten verspringen. Dus wij weten zeker dat die 50 op het middenterrein, dat halen we. Bij Liceo was het een iets groter probleem. Omdat we daar, het is een compacter terrein. En als de kinderen uit de lokalen komen, in de lokalen klopt het wel. Maar als ze uit de lokalen komen, moet je dat goed organiseren. Dus we hebben geloof ik een... Ramen van de Scholengemeenschap Bonaire waren gesield wegens het gebruik van airconditioning. Maar we worden opengemaakt voor betere ventilatie wegens de coronavirusregeling. We hebben geloof ik 8 plekken of 7 plekken. We hebben extra tenten erbij gezet. En we hebben dus die plekken verdeeld. En docenten letten erop dat er niet meer dan 50 leerlingen onder zo'n schaduwplek gaan staan. Het gaat natuurlijk ook altijd over schaduw. We kunnen kinderen niet in de volle zon laten staan. Maar we hebben er wel voor gezorgd dat de kinderen toch pauze kunnen houden. Omdat, ja,
een alternatief had geweest, helemaal in het lokaal houden. Maar dat is ook niet des schools en ik denk ook niet dat dat goed is voor de leerlingen. En de docenten moeten ook eventjes hun pauze kunnen pakken. Dus ik was daar is natuurlijk een week over gefilosofeerd, hoe gaan we dat doen? En ik was heel tevreden dat we daar op die manier uitgekomen zijn. Bij het SLP, daar hebben we 2 ingangen gecreëerd. Dus kinderen, daar zitten wat minder kinderen op school. Maar die scheiden we eigenlijk direct als ze op het plein komen. Dus zeker deze tweede dag denk ik dat we nu echt alles 100% voor elkaar hebben. Zoals wij willen en willen voldoen aan datgene wat er van de overheid op ons afkomt. We gaan in elk lokaal een raam gangbaar maken, dat die open kan. Die dingen die zijn waarschijnlijk in vorige jaren, omdat we dus met airco's werken, allemaal dichtgesield. Maar as we speak, ik zag net een timmerman binnenkomen. Ik neem aan dat hij nu naar mijn technische dienst gaat. En dat gaan we zo snel mogelijk regelen. Dus voorlopig kunnen we alleen maar ventileren met de deur open, maar we zullen zorgen dat er een van de ramen aan de andere kant open kan. Ja, dat is dan een klein beetje ook de makken van een oud gebouw, waar je dan niet in eerste instantie aan denkt. Volgens Frans van Efferink is er genoeg aandacht besteed aan de hygiëne van de school. U weet ook thuis dat het mbo, daar moet het wel, dus daar moeten we de sociale afstand handhaven. Het mbo heeft, die is eigenlijk deze week alleen open om de examens af te ronden. Langzamerhand zullen er meer groepen daar ook in de school komen. En daar is het logisch dat daar die 1,5 meter ook gehandhaafd wordt. Want daar zijn we sowieso, zijn de kinderen daar bijna altijd ouder dan 18. Het element dat er wel eens een VWO'er 18 kan zijn, dat kan natuurlijk. Daar heb ik niet zo'n antwoord op dit moment. Ik ga dat wel na deze uitzending checken. Ik denk dat we met die leerlingen even moeten praten en moeten zeggen, ja, jullie zullen wel, zodra je uit het lokaal komt, in het lokaal moet je zorgen dat je op die 1,5 meter gaat zitten. Dat is heel makkelijk te doen, want die lokalen zijn vrij groot en die klassen, zeker in de bovenbouw, de examenklassen zijn vrij klein. Dus dat gaat wel lukken, maar het gaat mij er vooral om als ze uit het lokaal komen, dat ze dan eigenlijk ook zich apart moeten houden van de rest van de groep. Het gaat nog geen eens over dat ik denk dat ze besmettelijk zijn, maar het gaat erom, en daar bestaat deze vraag ook uit, dat wij er alles aan moeten doen om het zorgvuldig uit te voeren zoals het OLB dit uitgevaardigd heeft. En inderdaad, heeft u gelijk dat u zegt, heeft u dan wel aan die leerlingen gedacht die wel op een middelbare school zitten, maar ook 18 kunnen zijn en ouder. Dus ik ga straks, na deze uitzending, ga ik daar ook nog een telefoontje over plegen, of we dat specifiek dan ook nog geregeld hebben. Nee, er is geen enkele kans van. De regelgeving namelijk omtrent de centrale examens is 3 weken geleden of 4 weken geleden allemaal ingezet. En dus daar is ook een examencommissie in Nederland, heeft daar een besluit over genomen. En we hebben dus een volkomen nieuwe regeling om kinderen uiteindelijk tot een diploma te krijgen. En daar zullen we ons aan houden. Centraal examen is niet meer aan de orde. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Samen tegen corona. Stop verspreiding van het coronavirus. Houd 1,5 meter afstand. Was vaker uw handen. Bent u ziek? Neem contact op met uw dokter. Bescherm uzelf en de mensen om u heen. Samen tegen corona. Meer informatie? Kijk op rijksdienstcn.com/covid-19 of bel gratis 0800 1351. Vanuit het buitenland belt u +599 715 9199. Sintonizar nos TV Award Onda Kubota.
Download nos app, sea por de App Store of Play Store y disfrutar de nos programación y transmisión en vivo completamente gratis. Haya notificación de boletín especial y queda al tanto de todo lo que te pasa. Para su escuta de nos, conta con nos. El canal netamente boneriano. Nos TV. Tu tem sonho of mais, pero quando está com a pessoa que está trabalhando e com nós por ajudar para realizar isso aqui não? Sonho te dando contesta. Sonho, já são 6 horas da tarde e repetição já viene depois de wega de número. Share nos website que você não quer bem exterior e lá também experienciar nos programação www.nostvbonaire.com. WAC Nos TV, uma kubota. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Tijdens de persconferentie van afgelopen vrijdag, 8 mei, hield Erik Brakke een toespraak over de stand van zaken van de noodregeling van SZW. Maar 5 weken geleden mocht ik de noodregeling van SZW al aankondigen. En daarmee worden ondernemers geholpen met hun loonkosten. De bedoeling is om zoveel mogelijk mensen in Caribisch Nederland gedurende de crisis aan het werk te houden. 2 weken geleden, 23 april, is bekendgemaakt dat er naast de noodregeling van SZW een tegemoetkoming mogelijk werd voor bedrijven die aanzienlijke lasten hebben. Dit is een regeling van het ministerie van Economische Zaken. In Caribisch Nederland voert de SZW-unit deze regeling uit, aangezien Economische Zaken geen uitvoerende organisatie hier heeft. Vandaag kan ik u informatie geven over de stand van zaken van beide regelingen. Tevens is het goed om stil te staan bij de aankomende periode, waarbij er naar alle waarschijnlijkheid geen toeristen op het eiland zullen zijn. Hoewel er over tal van zaken op dit moment niet met 100% zekerheid iets gezegd kan worden, wil ik toch wel graag met u delen wat de stand van zaken is en waar op dit moment aan gedacht en gewerkt wordt. En ik begin met de noodregeling van sociale zaken en werkgelegenheid. Deze is op 31 maart van dit jaar in werking getreden. De regeling is bedoeld, dat zei ik al, om werkgevers te helpen om de lonen te betalen. Zelfstandige ondernemers en ook mensen die hun baan hebben verloren door de crisis kunnen geholpen worden via deze regeling. Sinds de ingang van de regeling zijn er in Caribisch Nederland 3.831 aanvragen ingediend. Dagelijks komen nog vele nieuwe aanvragen binnen. Inmiddels wordt voor 3039 personen een vergoeding uitbetaald. Het aantal aanvragen dat is afgewezen is op dit moment 164. Dat betekent dat 96% van de behandelde aanvragen is goedgekeurd. Het budget dat maximaal beschikbaar is gesteld door Sociale Zaken en Werkgelegenheid bedraagt ruim $14 miljoen. Voor onze unit, 40 medewerkers, zijn dit echt enorme aantallen. Onze gewone werkprocessen lopen door en ook wij hebben last gehad van het feit dat scholen dicht waren en dat medewerkers kinderen niet naar de opvang konden brengen. Om alles toch te kunnen uitvoeren hebben we keuzes moeten maken. Als we de noodregeling op een normale werkwijze zouden uitvoeren, dan zou het veel te lang duren voordat mensen uitbetaald zouden worden. We hebben het uitbetalen als prioriteit 1, 2 en 3 aangemerkt.
En dat is onherroepelijk ten koste gegaan van een deel van de service. Afwijzende beschikkingen, zoals ik zei, waren dat er gelukkig niet veel. Die zijn helemaal aan het einde verstuurd. Het is ook niet mogelijk om alle mails die binnenkomen direct te beantwoorden. De keuzes die wij moeten maken om goed en snel te kunnen uitbetalen, die zie ik als onvermijdelijk. Ik reken ook op uw begrip daarvoor richting onze medewerkers. Zoals eerder is bericht, vindt aan de voorkant een relatief lichte toets plaats. De meeste aanvraagformulieren zijn zo ingevuld door de aanvragers dat we zonder verdere vragen uit kunnen gaan van wat is aangeleverd. Er wordt verklaard en getekend voor het feit dat de aanvraag naar waarheid is ingevuld. Achteraf zullen we steeksproefsgewijs controleren. Ik heb al eerder uitgelegd dat ik ervan uitga dat er in redelijkheid gebruik wordt gemaakt van de regeling. Natuurlijk is bewust misbruik maken van de noodregeling een ernstige zaak. Daar zal, als dit later blijkt, zeker tegen worden opgetreden. Tot zover wat er tot nu toe is gebeurd met de regeling. Volgende maand, op 12 juni, gaat de huidige regeling aflopen. Iedereen snapt dat de problemen dan nog niet voorbij zijn. Het staat zonder meer vast. Net als in Nederland wordt er nagedacht over het vervolg. Daar is nog niets definitief over besloten, maar het ligt zonder meer voor de hand dat de regeling wordt verlengd. Zelf heb ik twijfels of we dat onder exact dezelfde voorwaarden moeten doen. Zoals de zaken zich nu lijken te ontwikkelen, komen we in een andere fase terecht. Een periode waarin bedrijven meer en meer open gaan, maar met een andere markt. De toeristen zijn weg, maar we hebben nog de lokale markt. En dat zal nog een tijd zo blijven. Ondernemers gaan nu ontdekken wat dat voor hen betekent. Wat is een rendabele manier van zaken doen in deze nieuwe setting? Als de regeling verlengd wordt met de huidige condities, dan bestaat het risico dat de loonsubsidie een rem wordt op het weer oppakken van het ondernemen. Als het financieel beter is om dicht te blijven in plaats van open te gaan voor de lokale markt, dan doen wij ons werk niet goed. Ik vind het best ingewikkeld op dit moment om te bedenken en te bepalen hoe we dat nou het beste kunnen regelen de komende tijd. Dat gaan we wat mij betreft dan ook niet alleen met onze Haagse collega's bedenken. We willen graag gebruik maken van de kennis en ervaring van de partners in de Centraal Dialoog om met ons mee te denken. Samen met hen en alle bestuurscolleges kunnen we het departement in Den Haag goed adviseren. Mijn ervaring is dat met zo'n advies veel wordt gedaan. Uiteraard wordt u meteen op de hoogte gebracht als er meer concrete uitkomsten zijn dan dit. Vervolgens geeft Erik Brakke informatie over de tegemoetkoming van economische zaken, waarvan $10 miljoen beschikbaar is en 495 aanvragen binnen zijn gekomen. Vanaf 23 april is het mogelijk om een tegemoetkoming aan te vragen voor vaste lasten, dus naast de loonkosten. In Nederland heet dat de €4000-regeling en die is in Nederland beschikbaar voor de sectoren die het hardst geraakt worden door de crisis. Voor Caribisch Nederland is het toerisme zo'n groot deel van de economie, dat is besloten om de regeling open te stellen voor alle ondernemingen die aan de voorwaarden voldoen, dus ongeacht de sector waarin je onderneemt. De regeling is bedoeld voor bedrijven die hoge vaste lasten hebben en die krijgen eenmalige vergoeding en dat is $4400, hetzelfde bedrag als €4000. Er zijn twee belangrijke voorwaarden waaraan voldaan moet worden. Je moet $4400 omzetverlies hebben en je moet $4400 vaste last hebben in de periode tussen 13 maart en 12 juni. Dat is dezelfde periode waarin ook de SZW-regeling loopt. Voor alle duidelijkheid, deze bedragen zijn niet per maand, maar zijn voor de hele periode. Dus het komt per maand neer op een bedrag van net onder de $1500, wat je aan vaste lasten moet hebben om gebruik te kunnen maken van de regeling. Er zijn op dit moment 495 aanvragen binnengekomen voor de regeling van economische zaken. Daarvan zijn er inmiddels 345 ook daadwerkelijk uitbetaald. 46 aanvragen komen niet voor inwilliging en aanmerking en 106 aanvragen zijn op dit moment in behandeling. Het maximaal beschikbare budget vanuit economische zaken is $10 miljoen.
Dus met de 14 miljoen van SZW is er $24 miljoen voor de eerste fase beschikbaar. Als ik kijk naar het aantal aanvragen dat we nu binnen hebben, gaat die $10 miljoen ook toereikend zijn. We hebben inmiddels best veel vragen gekregen over de hoogte van dat bedrag, die $4400. Want er zijn best veel kleine ondernemingen in Caribisch Nederland en die halen die drempel niet. Dit is van tevoren onder ogen gezien. Daar hebben we ook over gesproken met het ministerie van Economische Zaken wat nou verstandig is. En ook mede op ons advies is gekozen voor het Nederlands bedrag. Dat hebben we geadviseerd omdat we volgens ons anders onvermijdelijk in het frame zouden terechtkomen van een tweederangs regeling. En dat was wel het laatste wat we wilden. Feit is wel dat de hoogte van het bedrag een zegen en een vloek tegelijk is. Ondernemers die voldoen krijgen hetzelfde bedrag als ondernemers in Nederland. Maar tegelijkertijd weten we dat er op de eilanden juist heel veel kleinere ondernemingen zijn die de drempel niet halen. Zij vallen buiten de boot. Met het ministerie van Economische Zaken zijn we nu aan het bekijken of we hier op korte termijn een oplossing voor kunnen bieden. Bijvoorbeeld met een tweede optie, met een lager drempelbedrag en ook een lagere uitkering. Dat zijn echte beslissingen die op het hoogste niveau genomen moeten worden. En dat is in dit geval de staatssecretaris van Economische Zaken en de minister. Die hebben nog geen besluit genomen, dus ik kan nu niet beloven dat die tweede variant er is of gaat komen. Maar we zijn er wel mee aan het werk. Ik heb wel getwijfeld van, zal ik er nou wat over zeggen of niet? Want concreet is het dus nog niet. Maar ik vind het uiteindelijk beter om transparant te zijn over wat we proberen dan dat ik hier nu maximale zekerheid kan bieden. Afsluitend wil ik nog het volgende kwijt. Alle informatie over beide regelingen en de aanvraagformulieren staan op de website van de Rijksdienst Caribisch Nederland. Daar staat ook een Q&A bij. Deze informatie wordt steeds geüpdate en is ook dus actueel. Bij belangrijke veranderingen, en ik zei net dat er al een paar in de pijplijn zitten, zullen we uitgebreider communiceren, onder andere via persberichten en de Facebookpagina van RCN. Ik wil tot slot van deze gelegenheid gebruik maken om mijn grote waardering uit te spreken voor de medewerkers van de unit. Hun tomeloze inzet is de basis van waar we nu staan. Ook wil ik de Kamer van Koophandel op Bonaire bedanken voor een waardevolle bijdrage. Zij zijn een goede vraagbaak voor de ondernemers als het gaat om beide regelingen. Tevens wil ik de andere partners noemen in de Centraal Dialoog. De werkgeversorganisaties die vanaf het allereerste begin met ons hebben meegedacht en feedback hebben gegeven. De vakbonden en het bestuurscollege voor een nuttige signaalfunctie en een meedenken. En dat geldt ook voor de bestuurscolleges van Saba en Sint-Eustatius. Op 1 januari 2020 telde Caribisch Nederland bijna 26.000 inwoners. 830 meer dan een jaar eerder. Deze toename komt vrijwel volledig voor rekening van Bonaire. Op Saba en in Sint-Eustatius groeide de bevolking niet of nauwelijks. Dat meldt Esther Meijer van CBS op basis van de nieuwe bevolkingscijfers over Caribisch Nederland. De bevolking op Caribisch Nederland is eind 2019, dus wij kijken naar de cijfers per 1 januari 2020, telde de bevolking op Caribisch Nederland ongeveer 26.000 inwoners. Dat is een groei van ongeveer 830 personen die zijn extra bijgekomen op Bonaire, Saba en Station. Het eiland die het meest daarvoor verantwoordelijk is Bonaire. Daar zijn de meeste mensen bijgekomen. In 2019 telden we, dus eind 2019, per 1 januari 2020, telde Bonaire 20.900 inwoners. En dat is een groei van 811 personen ten opzichte van een jaar daarvoor. En procentueel is dat 4%. Dus onze bevolking is met 4% gegroeid. We zien dat de grootste groep migranten die zich hier hebben gevestigd zijn geboren op Curaçao. Per saldo zijn de mensen geboren op Curaçao gegroeid met ongeveer 200 in 2019. Daarna zien we dat mensen van de Dominicaanse Republiek, Peru,
de Verenigde Staten en ook Europees Nederland zich ook hier hebben gevestigd. Voor wat betreft Europees Nederland zien we dat er iets meer personen zich op Bonaire hebben gevestigd dan dat er zijn vertrokken. En het verschil is ongeveer 50 personen. Op Saba en Sint-Eustatius zien we niet zoveel ontwikkeling, niet zoveel groei zoals op Bonaire. Op Sint-Eustatius hebben we het over +1 persoon die erbij is gekomen. Als we kijken naar het aantal geboorten, sterftes, immigratie en immigratie, komen we uit op een groei van 1 persoon. En op Saba is dat een groei van 18 personen. NOS TV heeft het volgende politiebericht van zaterdagavond van 9 mei. Zaterdag 9 mei omstreeks 11:30 's avonds vond een aanrijding plaats op de Caminha Tobaco. Een auto kwam vanuit de Caia Macario aanrijden. De bestuurder van de auto reed recht door de afzering van een woning. De bestuurder oogde stabiel, maar is toch naar een ziekenhuis gebracht voor medische observatie. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Nerino. Ik wens u nog een hele fijne avond en tot de volgende keer.